Dit binnen beelden van midden in de nacht. De stimmert haar het nest leeg. In dit geval van een liep. Verstlijn droeg een camera van Vogelwacht Oude Haske. Wij hadden een heel sterk vermoeden vorig hier in het begin al. Dat we zeiden van ja, maar dit is net normaal. Dit ben geen roeken. Dit is net, nou niet maar een rover boeten de stimmert erom. Dit is wat oors. En het bloot net bij in je nest. Want de predatie in het veld is dramatisch. Van de 140 haaien die in diverse momenten lijn binnen, want dan kieuwt verliest de haaien en dan doet leidt ze nog een keer en dat voor jou dat. Dat we hier van 140 haaien 120 doppen vonden in dit veld achter mij. We hebben van constateren kunnen, dit is echt alleen nog maar de matterwerk. De camera's doen dus haar werk. De stimmert is de haardverantwoordelijke voor het legerhof in Van Nessen. Het is zelfs zo slim dat het stadig gewoon stil wordt in een veld bij Oude Haske Rotterdam. Maar net alleen nog daar, ook in de rest van Friesland. Heegt die het voor acties, zeggen de vogelwachters. Er bestaat ook een mogelijkheid om hem eventueel misschien wel te bejaaien. Maar dat moeten we dus niks, want hij is niks actief. En dan is dan beschermen best? Ja. Ik weet dat het beschermd is, maar beschermd niet bij mij dat Safir. En als wij dan zeggen dat is graaidevogels. Op deze manier, dramatisch achteruit, in 2 jaar tijd al. Laat staan als we hier nog een paar verzoeken hebben, dan hebben wij dus als niet geen graaidevogels meer hier in deze omkranterijen. En dat willen wij toch graag horen. Het jeet je net voor niks de vogels aan. En als we je erheen rennen en het is alleen maar stil, maat, dus dat willen wij toch net? Zo te gebeuren kennen altijd net mij dat mensen toch op een illegale manier denken van we doen het wel. Ja, nou, dan krijg je dus de illegale praktijk. Dat zijn dus klemmenset of andere gekke dingen. En je moet het gewoon dat legaliseren. Ik zou zeggen, nemen ze mij in het pakket van de Vos met de leurbak. De heren Wiebe Jessink en Klaas Jager werken al 10 jaren met leefde in het veld. Maar zoals de laatste jaren, dat gaat haar een bot aan het het. Ik kom vaak thuis dat mijn vrouw zei van hoe ligt het? Min. Striemen.